In Weer in de Stem van vrijdag blikken we uiteraard uitgebreid terug op de gemeenteraadsverkiezingen van afgelopen woensdag. We hebben alle uitslagen van alle West-Brabantse gemeenten in de krant. Maar we laten ook nog even de trends zien bij deze verkiezingen. De winst van de lokale partijen, het verlies van het CDA. Maar ook de opmerkelijke winst van de VVD, bijvoorbeeld in Breda, waar de VVD nu de grootste partij is. We hebben ook nog een verhaal over mensen die niet konden stemmen omdat ze hun paspoort of hun ID-kaart waren vergeten of omdat die kaart verlopen was. En op onze sportpagina's aandacht voor de biografie van Frans Derks, die is verschenen. Frans Derks, bekende oud-scheidsrechter uit Breda, maar ook bekend van zijn werk wat hij van NAC heeft gedaan en voor de Bredaanse volleybalclub Brevok.